Huis. En dat geldt net voor uzelf. Nee, dat is voor een renovatie. Geen God. De zegen van God. Ding dong! Hoi, wil je ook wat jank voor de renovatie van het kerken? Ja, wil je? Dank u wel. Ding dong. Hoi, wil je ook wat Jan van de renovatie van het kerken? Jazeker. Dank je wel. Ding dong! Wat Jan van de renovatie van het kerken? Ja, wil je? Bedankt. Wil je ook jank voor de renovatie van het kerken? Hé, eindelijk! Ja, natuurlijk wel. Dank u wel. Oh, dankjewel. Dankjewel. Oh, wat een zonnetje. Oh, dankjewel. Nou meer. Dankjewel. We zitten op 380 euro, jongens. Dankjewel. Dankjewel. Nou, bedankt. Ja, ik heb al. Goed, voor jou komt het 83 euro. Nou jongens, ik heb die plan maar even verhoren. Ik denk dat we maar een feestje houden moeten. Dat van die de restaurant, kerken, dat is dan net zo belangrijk. Daar ben ik een afvondsen van. We gaan naar de Jumbo in Balzen, jongens, kom op. Zit je? Goed. Nog een keer. Wat een minder dik die hem dik. Allemaal! Stop hoor! Bocht de rug! Ben je mooi fut, hè? Bocht de rug! En direct bocht naar links! Zit ik al wel aardig op, hè? Omhoog! Oh, we zijn er al. Uitstappen en ziet je wat lekker zit, jongens. Maar alles mooi, maar geen rokerij. Ja, zeker. Oh, dat is helemaal makkelijk. Alsjeblieft. Knap ik weer slippen. Oh, dan is dat voor het restaurant. En dan heb ik wat nog. Nou jongens, inpakken en wegwijzen. Mooi, zitten drie? Mooi, zitten. Mooi. Nou, wat een hoppelige dik, hè? Bocht de reus! Ga hier meer naar bocht, jongens. Oh! Bocht naar links!
Rook samen op reden. Bocht naar rechts. Nou, we zijn er alweer. Nou jongens, uitstappen, inladen en misschien in het cirken van. Feestje, in het dan niks. Nou, ook een potje. Hoi, nooit cirken. Nou, denk niet het feestje. Kom op jongens. Nou, het bierfeest voor jullie jongens. Tot de volgende keer en wel rusten.